bodemrijke grond wordt gevangen door de wind en geslingerd in het rond tot dat land op goed land. Niet langer land ervan, maar van dat eerste ruwe contact. Ze worden oord omarmd op zoek naar nutriënten en om mineralen en speciale ingrediënten nodig voor het startsignaal. H2O, de bron van alle leven is een evenwicht nodig zodat leven en dat zat je zo bewegen en ontploffen, ontspruiten en rustig wortels schieten. Een verdacht systeem creëren dat gericht is naar opputten. Een gunstige relage met bacteriën en schimmels. En de rest van de rit is even simpel. Brein door de oppervlakte zoekend achter licht, achter warmte, de 16 op de zonnige recht. Zijn eerste echte blad brengt hem de nodige proceskracht totdat die plots storend en de andere plantjes wegzat. Achter wat iets in de riante blitse bloesems en gezoem van hommels in het verse pollen proeven en vervolgens de vruchten in verharde jonge staat. Die vul zit met antioxidanten en met hopenzout. De zonne doet hem blozen, nu zoeken vogels voeden tot het punt dat de tak hem niet meer langer kan doen en dat de ripping is voltooid. Het proces is afgerond vanaf dat de vrucht ze zuiven en verbittert van de stronk. Je ziet het neervallen in bodemrijke grond, wordt gevangen door de wind en geslingerd in het rond tot dat land op goed land. Niet langer land ervan, maar van dat eerste ruw contact ze worden oord omarmd. Er zijn er niet zoveel, het is als een zesde zatje. De zesde groene biegevolg, meestal het zesde plantje. De cyclus is oneindig, doorheen de atmosfeer is iedere zatje, plantje, beestje, mens is interconnecteerd. Draait allemaal in cirkel, concentrische spiraal. Gevoel voor je omgeving wordt verwerkt in je verhaal. Het is als weer een ik, eenmalig als speciaal. Want tegelijkertijd is de patroon die hem herhaalt. Draait allemaal in cirkel, concentrische spiraal. Gevoel voor je omgeving wordt verwerkt in je verhaal. Het is als weer een ik, eenmalig als speciaal. Want tegelijkertijd is de patroon die hem herhaalt. Je ziet hem opgroeien in een rusteloos gezin. Monie die hem stopt vanaf zijn eerste volle zin. Spreekt die boek die aan het leven door de ogen van een kind die nog niet weet wat dat de toekomst hem nog allemaal brengt. Op zoek naar informatie, nog kennis en creatie. Hongerig naar een gezonde en gepaste stimulatie. Aan het flirten met de grenzen van de communicatie. Is die hem aan het vormen in relatie tot zijn situatie. Zijn lampen had aan het brand. In scholen is die mee, al is niet ieder vak zijn ding. Het die wel meestal een idee. Zijn matjes en vriendinnetjes vinden hem een coole P. Maar bij hem thuis vinden ze hem op zijn best gemaakt dat of oké. Achter wat dit laat als ze geloven in de vlakte. En bij toeder worden wordt zijn situatie tussen zwakte. Moment dat die alleen wilt gewoon en dat lukt. Dat die een meisje vindt die het open wilt op zoek van een geluk. God het mis, en nooit geleerd van liefde te ontvangen of door te geven. Of ja even, maar vaak voor niet te lang. Ze kregen het open kindje, een lach, een glim. Maar er zijn pitten wat het lastig is voor zomaar uit te klimmen. Dus je ziet hem opgroeien in een rusteloos gezin. Maar niet in die hem stopt vanaf zijn eerste volle zin. Spreekt die boek die aan het leven door de ogen van een kind die nog niet weet wat dat de toekomst hem nog allemaal brengt. We zijn hier met zoveel, we voelen de zesde woede. We zien de zesde zon en we voelen de zesde koede. De cyclus is oneindig, doorheen de atmosfeer. Wat dat hem mooi dat afgespeeld, dat kan ze te reitereren. Draait allemaal in cirkel, concentrische spiraal. Gevoel voor je omgeving wordt verwerkt in je verhaal. Het is als weer een ik, eenmalig als speciaal. Want tegelijkertijd is de patroon die hem herhaalt. Draait allemaal in cirkel, concentrische spiraal. Gevoel voor je omgeving wordt verwerkt in je verhaal. Het is als weer een ik, eenmalig als speciaal. Want tegelijkertijd is de patroon die hem herhaalt.